doel van deze actie is eigenlijk vooral dat je hebt meer Limburgs in het straatbeeld. Dat Limburgs meer gebruik heeft weer ook. Niet dat jullie denken van, het is maar een stom dialectje, daar hoeft de platte naam niet bij. Nee, het is ook gewoon echt, het is ook Hegelsum en niet alleen Hegelsom. Het gaat om trots op te zijn en dat ze ook mocht gebruiken. Het is niet de eerste keer dat de actiegroep Plat toeslijt. Ik vind het wel een goede actie. Ik vind het dialect wordt eigenlijk steeds minder. Of in ieder geval dus steeds vaker dat er ook bijvoorbeeld tegen de kinderen Nederlands gepraat wordt. Ja, ik vind wel dat het dialect wel echt gewoon moet blijven. Ik vind het geweldig. Ik zie het in het zuiden, heb ik het veel gezien. Hier nog niet zoveel, maar ik vind als hier een bordje Hegelsum onderkomt te staan, dan vind ik dat geweldig. Vind ik helemaal niet verkeerd. Ik bedoel, ik praat altijd Limburgs en zet het dan ook maar op mijn bord, zou ik zeggen. Zevenum of Zerum? Ja, Zerum natuurlijk. Zeker, Zerum. Ja. We zien in Horst, maar wij zeggen Hoors. Dat is eigenlijk de uitspraak. De actie van Plat rupt dus sympathie op. Ook bij de professionals. Er zijn natuurlijk wat opmerkingen over geweest over de uitvoering. En natuurlijk weer kijken door met een marketing-oog. Nou, het moet ook smoelen, het moet visueel natuurlijk kloppen. Dus daar hebben we wel wat tips voor in de uitvoering. Maar in die zin, het zit er nou op. Ik weet niet voor hoe lang nog, maar als het gaat om het idee zelf, dan kan ik dat alleen maar toejuichen zelf. Ja, mijn vrouw die prut ook Hegelsums, maar dat heeft ze aangeleerd, heb ik er aangeleerd, want het is eigenlijk een Helmondse, maar alleen met kaas en kers heeft ze nog een beetje moeite, maar verder spreekt ze perfect Hegelsums. Die is voorstander van het tweetalig maken van de plaatsnaamborden in deze gemeente? Ik vind eigenlijk vooral, ja, zeker. Het is meer dan een bord? Ja, het is meer dan een bord, ja, absoluut.